Dankjewel. Kent je hem? Café Biljart. Oma Arie was ongeveer 80. Ome Willem was ook net zoiets. Ze vonden het leven nog prachtig. Ze zaten nog recht op de fiets. Ze zagen elkaar alle dagen. In het dorp, in het kleine café. Ze hielden van sarren en plagen. Als ze samen biljarten, die twee. Café Biljart, klein stukje groen voor een eenzaam hart. Schuifje zegt klik, balletje tik. Die ene ben jij en die andere ben ik. Het was steeds een sigaar en een slokje, al hezen ze niet meer zo snel. Ze keken niet eens op hun klokje, zo gingen ze op in het spel. En boven het groen van het laken, daar leken ze jonger, zo waar. Ze probeerden elkaar af te maken, maar ze konden niet buiten elkaar. Café Biljart, klein stukje groen voor een eenzaam hart. Schuifje zegt klik, balletje tik. Die ene ben jij en die andere ben ik. Het was koud, het was eind januari. En Willem stond al aan de tap. Toen kwam iemand zeggen dat Arie niet kwam. Eerst had het nog iets van een grap. En Willem, dat was een aparte. Hij zei, toen hij de boodschap ontving: alleen kan een mens niet biljarten. Hij zette zijn pet op en ging. Café Biljart, klein stukje groen voor een eenzaam hart. Schuifje zegt klik, balletje tik. Die ene ben jij en die andere ben ik. Café Biljart, klein stukje groen voor een eenzaam hart. Schuifje zegt klik, balletje tik. Die ene ben jij en die andere ben ik.